Deze week begint het Iepen Lofspulseizoen in Friesland. De kalender die zit al grootvol met allerhande vaststellingen. En een daarvan is Freddy. Een stuk hoe de zanger van de vroodvernieuwde band Queen, dat is dit. Daar hoor je net over uit te denken. Dat is gewoon goede muziek. Dat had zich al bewezen. Het is een voorstelling mooi muziek uit de memoires van de rockgroep. Regisseur Jelmar Hoekstra loopt net dat het nodig is om nieuwe muziek te bedenken als de bestaande al zo mooi is. Radio Gaga zit erin, We Will Rock You, I Want to Break Free. Maar ik wat minder bekende noemen, zoals Doing Alright of Fat Bottom Girls. Wat ik zelf altijd wel belangrijk vind, is dat ik denk, ja, je kent zelf muziek maatje. Dat is altijd heel erg leuk, maar dan neemt het wel een risico. De kerst ik bestaande muziek pakken en daar wat op maatje. Dus de muziek die moet staan, dat moet gewoon goed wezen. En de vorige hiphopspeel die we hier in de 10 jaar hebben, nummers van ABBA. Is ik net makkelijk, klinkt makkelijk, maar het zit nog ingewikkelder in elkaar dan een stingst. En dat had de band en de meesken en de spelers hadden toen ik heel goed deelzet. Dus dat weer wel een bevestiging van, nou, we waren dit wel aan. We hebben gewoon een goede band. En dan ben ik gewoon goede spelers. De haatrol van Freddie Mercury is in handen van Laura Oosterlo. Freddy! Ja, Laura Oosterlo, maar ik zei ze Freddy, de haatrolspeler, hè? Ja, zeker. Ja, dat ben ik. Is die spannend of... Nou, ik vind het wel spannend, maar ik heb er heel veel nog aan. Het is echt een hele ervaring. Hij is natuurlijk super iconisch. En ik vind het best wel spannend om hem te dwaan te imiteren. Nou, daar doe ik heel het mijn best voor. Dus het is wel spannend. In het voor bleek de voorstelling al een groot succes. Bij mij net klaar, de kaartverkoop gaat gigantisch goed. De belangstelling is overweldigend en we hebben geen wensen, het is fantastisch. Ik ben er hartstikke trots op hoe mooi het nou al gaat. Zo'n eerste repetitie My Band en toneel en vocals. Ja, dat is prachtig. Zo'n ploeg vind je net zo vaak. Geweldig. Tussen 24 mei en 3 juni is de voorstelling op het 10 te zien.